Hi, goedenavond. Ik zal vanavond de haakjes wegwerken of haakjes herleiden. Dat betekent, we gaan deze haakjes weghalen. En hoe doen we dat? We zullen dat doen op dit moment. Ik ga hem uitgebreid uitleggen. Ik ga hem samen met je maken. En je moet even kijken hoe dat gedaan wordt. We beginnen dus dan met het weghalen van deze haakjes. En hoe doen we dat? Door middel van negatief 2 maal x te doen en negatief 2 maal negatief 1 te doen. Dat gaan we nu doen. Oké. Dus de eerste stap is dit. Negatief 2 maal x wordt negatief 2x. Negatief 2 maal negatief 1 wordt positief 1. Ja? Als we met negatief gaan doen, wordt hij positief. Dus negatief maal negatief is gelijk aan positief. Ja? Hebben we positief, dat is plus, maar het negatief gedeelte maal negatief wordt dan een negatief. Hebben we positief maal positief is hij ook gelijk aan positief. Ja? Dit kunnen we ook omkeren door negatief maal positief te doen. Ja? Let erop, de tekens worden plus. Positief wordt dan negatief. Dit is positief maal positief blijft positief. Ja? Let op deze tekeningen, dus dat je hem onthoudt. Ja, het is heel belangrijk om te onthouden. Ik laat dit nog even, dat je over kan schrijven. Dan gaan we dan verder naar de som. We gaan dus verder met de som. Ik leg het weer uit. Dus 3 min negatief 2x plus 1. De haakjes hebben we weggewerkt en dan komt dan 4x. Is gelijk aan. Ja? We hebben nu alle haakjes weggehaald. Hoe hebben we dat weer gedaan? Door negatief 2 maal x te doen. Wordt negatief 2x. En negatief 2 maal negatief 1. Ja, zo hebben we hem gedaan. Dus negatief 2 maal x wordt negatief 2x. Negatief 2 maal negatief 1 wordt positief 1. Wat hebben we nu? We hebben nu een gelijke som. Maar er zijn nog enkele onderdelen dat we nog moeten doen. We moeten alle variabelen bijeenzetten en alle getallen bijeenzetten. En dat gaan we nu doen. We hebben 3. Ik heb hier een foutje gemaakt. Dat kan ook soms. Ik heb verkeerd berekend. Negatief 2 maal negatief 1 kan. En hij wordt positief 2, want 2. Toch? 2 maal 1 is 2. Ik keek al er naar uit dat ik een foutje had gemaakt. Dus negatief 2x hoort bij dit. En dit hoort bij positief 3. Dus we zetten dit erbij. Positief 2. En dan gaat dit nu erachter. En daarna die 4x. Dat betekent we hebben alle getallen bij elkaar gezet. Alle cijfers bij elkaar gezet. En alle variabelen bij elkaar gezet. Dus dan tellen we dit op. Dit wordt 5. En dit wordt negatief 2x. Ja? Dus de som luidt eigenlijk de som luidt dan 5 plus 2x. Ik ga even herhalen, omdat ik hier een foutje heb gemaakt. Haakjes wegwerken. Hoe doen we dat? Door middel van 3 min 2
De som is 3 min 2 maal x min 1 met de haakjes erbij. Nu gaan we die wegwerken. En hoe doen we dat? Dus door negatief 2 maal x te doen, wordt negatief 2x. En negatief 2 maal negatief 1 wordt positief 2 plus 4x. Als we dat hebben gedaan, moet hij gelijk zijn aan 3 plus 2. Daarna negatief 2x komt erbij. Daarna hebben we dan positief 4x. Hoe komen we aan het antwoord? Is 3 plus 2 is 5. En daarna komen we op het volgende onderwerp. Dus die variabele te berekenen is negatief 2x plus positief 4x. Hier was mijn fout. Ik had niet opgelet. Dus het positieve is groter. Dus min 2x wordt positief 2x. Positief 2x wordt dan opgeteld met 5. Dus het antwoord is dan 5 plus 2x. We moeten echt altijd erop letten. Op wanneer we getallen hebben, die geven we bijvoorbeeld negatief 2, 1 plus 5. Ja, hij wordt dan positief 4. Hebben we negatief 1 plus min negatief 5, wordt hij negatief 6. Ja? Op deze punten moeten we ook heel goed letten. Wanneer je negatief met negatief gaat aftrekken. Wanneer je negatief met negatief gaat aftrekken. Daarop moeten we ook goed letten. Ja? Ik hoop dus dat er vragen zijn omtrent deze som. Het herleiden van haakjes wegwerken. Het is een beetje ingewikkeld, maar ik vraag dus altijd om na te kijken en je vragen op te sturen per mail. Dat ik kan zien wat je begrijpt of wat je niet hebt begrepen. En dit is het correcte antwoord van de som. Dit was gewoon een voorbeeld. En ik ga hem even eruit halen. En ik laat dit even voor een minuutje. En dat was het voor les 1. Het zijn de eerste 6 sommen die ik behandeld heb. En ik zie er naar uit als er vragen zijn. Verder kun je vragen sturen naar focusotc.sl@gmail.com of via de WhatsApp kan dat ook. Of je probeert ook via ons eigen portaal hebben we ook zo'n chatsysteem. Kan je ook via daar een berichtje sturen. Dat je soms 6 niet hebt begrepen, of soms 5 niet hebt begrepen, of 4 of 1 niet hebt begrepen. Zo niet kun je het altijd WhatsAppen. Hierbij ga ik afsluiten.